Kan ik wel even doen? Kun je me even jongen? Ja, wel hè? Ja, we kunnen al even jongen. En wat zien we dan, jongen? Wat zijn we jongen? Ja, Sinterklaas kapontje, die kent iedereen. Nou, dat wel. Sinterklaas. Heel goed. Gooi wat in mijn laasje. Daar komt Sinterklaas al af. Boodschap van Sinterklaas en Sint-Pieter. Nou jongens, dat is toch precies op tijd. We hier correct het feestkuit. Hier doet een auto Sinterklaas. Nee, die hier pech. En dan beginnen we verder en dan kwam ik gelukkig die zijspan eraan. Dan kon ik in de zijspan zetten. Pieter die kon wel draven. Ah, die kan altijd heel goed draven. Pieter, weet net wat dat van mij. Nou, dat helemaal niet. Dan had ik even stoor van al is nacht zat. Sjok zou wel. Ja. Oh, Piet! Het werd een stuk op moppen daar. Waar is zin? Oh, meneer Sterke, je bent draail. Hé, Piet? Piet op een dag van. Maar je blijft niet fietsen. Nee, ik wil hem niet. Ik ga dan weer aankijken op haar. Ja. Nee, niet jouwen. Maar dit is een best die van het Gewoon, echt zingen. Hier vader. Piet! Hey! Nou, ja, kom. Ja, oh, we hebben best de branden. Wat is er allemaal? Jullie net zo flat, die mensen die verzoeken. De wat het wetter maar even voortkomt. Ken je dat ik dan? Ja, weer erbij. Ze hebben dat ding hier, die mensen zullen nee, maar wat hast je met die? Daar snap ik niks van. Maar je bent even zien, jongen. Dat is Piet. Wat hast je die? Ik had het door eruit zagen. Jongen, dat komt alle wetter helemaal naar boeten. Oh. Nou, dan snel verder. Ja, dat zoek ik inderdaad met waan. Misschien kan je er heen praten dan? Van, hallo? Dit is de pomp. Oh, beste brandweerman, ik weet het net. Nee, dit komt helemaal niet goed. De hulp die de Pieter jou, dat is wel goed bedoeld, maar volgens mij moet het dit gewoon even onder de professionals overleven. En ik zou zeggen van ooit met jou, bij Sinterklaas en de Pieter, bij het Geehoos te gaan. De redden wij die hebben wel met mij. Het is wel heel... Wat zei je nou? Ik denk dat die een Piet is. Ja, jij bent mij op draaien en de brandweerpiet is fjouwer en de... Oh, die vierde. Ja, je hebt zo met z'n vieren komen. Oh, wat een van de gymnastiekzaal bij de mensen. Ik ben wel jaren onderwijs. Ja, sorry, daar keep je me niks voor. Ik heb wel verkloem je wie jas is sport. Gelukkig schiet de zinnen. Oh, ik word net skin. Ik sjog net. Ik zei hoe jij wat Sinterklaas ervoor zei. Sinterklaas, ik ben bang dat deze Piet hoor je net weer bij mij. Ik ken het wel mooi, of hij moet volle meer aan het leren vanzelf.
Maar dit liep het nergens op. Zie de brandweer die pakt hem al. Zie je dat? Wat een gelok dat de brandweer is in de klaar. Dat die is helpen kunnen. Ah, gelukkig. Oh. Nou jongens, een groot applaus voor die brandweer. Net voor die Piet, hè? Voor die brandweer. Die gaat het op wijze van krijgen.